Champignons zijn een rijke bron van twee antioxidanten die veroudering krachtig verslaan. Sterker nog, de paddenstoel is hier de rijkste bron van. Slechts 5 champignons per dag verlagen de kans op dementie, hartaandoeningen en voorkomen zelfs kanker, laat Pennsylvania State University weten. Dit heeft alles te maken met de twee antioxidanten, aminozuren die de champignon bevat. De twee antioxidanten in de champignons zijn ergotionine en glutathion. Ze bestrijden de vrije radicalen die onze moleculen schaden. Alle antioxidanten hebben deze functie, maar de champignon blijkt de rijkste bron van deze twee te zijn. Ergotionine is een aminozuur en glutathion is een tripeptide, opgebouwd uit 3 aminozuren. Het effect is groot. De paddenstoelen zetten een rem op dementie, rekenen af met de kans op hartziekten en voorkomen zelfs kanker, volgens onderzoekers. 1. Rijkste bron van antioxidanten. In de nieuwe studie worden paddenstoelen zonder twijfel de rijkste bron van de combinatie ergotionine en glutathion genoemd. Ze zitten er boordevol mee, zegt studieauteur professor Robert Billman van de Pennsylvania State University. Wanneer het lichaam zuurstof gebruikt, komen er vrije radicalen vrij. Onderzoekers vermoeden al lang dat dit toxische bijproduct de ontwikkeling van dementie voedt. De vrije radicalen gaan door het lichaam zwerven op zoek naar elektronen om vervolgens de cellen, proteïnen en het DNA te schaden, een proces dat oxidatieve stress genoemd wordt. Pillman zegt dat dit uiteindelijk naar kanker, coronaire hartziekten en Alzheimer's kan leiden. Door het lichaam aan te vullen met antioxidanten wordt dit hiervoor beschermd. De Porcini champignon bevat het meeste van de twee antioxidanten. En hoewel de gewone champignon minder bevat dan de wilde Porcini, is het nog altijd een rijkere bron van de twee stoffen dan andere voeding. Het koken van de champignon tast de aanwezigheid van de stoffen nauwelijks aan, meldt Billman in Food Chemistry. Meer champignons, minder dementie? In landen waar behoorlijk veel champignons in de maaltijden worden gebruikt zoals Frankrijk en Italië komt dementie veel minder voor. Waar meer westers gegeten wordt met weinig ergotionine in de voeding, zoals in Amerika komen Parkinson's en Alzheimer's veel vaker voor. Pillman waarschuwt wel dat de resultaten preliminair zijn. Het verschil tussen de diverse landen en maaltijden is volgens hem echt iets om nader te onderzoeken. Pillman, het verschil tussen de landen waar neurodegeneratieve ziekten minder voorkomen ligt op ongeveer 3 mg per dag. Dit zijn zo'n 5 champignons. Champignon als functionele voeding. Er was al bewijs dat champignons over antioxidant, antitumor, antivirus, antikanker, anti-inflammatoire, antimicrobiële en zelfs antidiabetesactiviteiten beschikken. Champignons met anti-inflammatoire eigenschappen kunnen als functionele voeding gebruikt worden om een hoge bloeddruk te verslaan. Een hoge bloeddruk is ook een factor bij het ontstaan van dementie. Enkele maanden geleden verschenen er ook enkele studies met betrekking tot champignons en de preventie van dementie. Hieruit bleek dat de paddenstoelen zelfs de zenuwgroei in de hersenen bevorderen en beschermen tegen neurodegeneratieve ziekten. 2-3.